up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, Lukumang, Nana Sasa Bayokoromo we Wato, we Karala de Ruben de Roy, Iya ala de Rocher, we Kardefko Archie Sobuso de jongens mo Karden de no da de nom si des reflect de dat kere, maar de as we doasa nga garadasi, dus dat we Karden to make de ko Archie de prespartori, we baro di Noord go mit Zuid, Oost go mit West, we speel def mamaf, Saranang, afi Aristoro. Je komt back, kom face de teki en je lookie prespartori. En bis no ja brarut. Ja, maar daar gaan we, ik zei taki, want de bagat pucha de prespar nyusu. Omdat, ja, volgens mij begin, wat bardens ma ori na trase, de diaspora, ala sarna ma say ta na trase, we barden ori, lek sama sargambo taki, hari bangi isturu fuko architectori. Want die de, wat tak over a economie, wat tak over sang EFSA en sang ubetak 4 jaar, 5 jaar geleden. We herinneren volk en no tegen volk dat je no uno betak dondo sani ubetak juist het toran sama saga. Asa autoride. So, we archi malukumang. We tawo takipchi EMF tori minatrop suma ati wan brong of suma wan boos of suma wan angry. Metake in Engels. Isabitok. De Spanjoro tak wapo. Dus unespang. Wabif takasan lek fasan de. Ja. Dus Masara Ekors leg uit de vordering doen mek na IMF voor meka economie kon gezond kon de baka. Maar zijn de mekuga IMF dan me meki shi visueel yo shi zijn de meki a regering disi be abif gona IMF want dan nya want de matek akondere na wan koers voor 2 taktek dat die de tek aan koers voor 2 taktek. De shitak dat de G-pakket, dus de Jeep chinyang, maar de man e pura nyang, de pura nyai mofo. Isabi aher preti di ba be nyang, isabi tok a 2 takte koers, dat de man kape puru. De man kape puru, en dat de man meki ikonde in een situatie, pe je breedte, dat die van een pakket, Fika nyang. En dat uiteraard je taki ja, maar be morobung. Desma de takasan dat na lesisma. Nasma di no loboroko. Nasma di no want do the best. Desma wants don't want Suriname is geen zorgstaat. Nee. En brarot, nee, takangami. Tuurlijk niet, want je ziet toch hoe bij legert ook toe, sa regering voor DDB bedwongen afvolk. Door de bank. Ja. De man de vast van met charing de man ik giu op chisan lek zei taki giu anyang ja de purup chiso baka en op chiso boef medan de helft na torif bana sanga ma kubato ja de me puru ja toch de me puru de me giu chiso de bredi wan je bereka tak jong regering dat be boom dus hij me kunyang maar terwijl de man tibe de Madina Exi. Ja. En de Madina Exi, dat de mij nyamen dek nof. Ja, en daarom. Isabi toch dat de mij liep apchin zo je borong. Ja. Asaka de mij die de shele kan of vallen. En daarom stappen, meneer Egort leg uit, daarom ook go naar IMF, want we bankroet. Ja, maar na dora libi, die si toch sa de man bedwanga unu. Isabi toch. Dus dan, inobatra fasif toe. Want if you no go a IMF, da pay bogo. No, presi. Tegen me, kan de isa buwan presi. No, presi, we go no. Jere no, de schuld sabe dikba. No, maar we wan lenu moro to. Nee. Da fa je pa de lantima. Ai. Fa je pa gidresi. Ai. Fa je pa onderwijs. Takangami. In annex. In annex. IMF eigenlijk, jip regering, soort regering van, lukuno, if you do that, je komt uit. Dus aan mij die richtlijnen, toch? Ja. Aan mij sorry voor im chara kondre. Wakti no me analyseer atori komis do morobung. Dus in feite a regering die si santoki Brunswijk. Ja. Taki mi e kisa ji
ano mine kiezen die een populistisch beleid. Nee, mine kiezen voor een verkiezing atra verkiezing de kon. Nee. Me kiezen voor zorgen dat de ching Ja. moest maar vinden Tamara. Ja. Isabi. En dat is een heel groot risico. Ja. En sommige man verstaan als aan mino, maar je hebt denk, Nee. je verstaan. Nee. Want dem shena leki, ik go in een oso, wan gezin, ik go met een bestaande gezin, ik go met een vrouw aan de ching, Ja. isabi toch. Maar des ma belipta amandi bedanga deng na so pai man abe meki. Belip tu mesti biji. Iya, ma belip tum si biji Ja. isabi toch. Ja, ja. Anu be gwen kot biji tong tong. Ja, want dan mag je nou. Maar echt leg uit ook toe. Dat je if je verdient 40 doezoen. Iya. De uitgaven naar 50 doezoen. Dan no boon toch. Nou, een probleem dat ik wat toch. Iya toch. Dus dat je begrijpt dat you die go teki want die loba vrouw die lob de ching. Ja. Dan no we go set alibi. Dan ga je moeten snijden. Natuurlijk. Isabi. Natuurlijk. Dat heb je ato branga i bijing bijing. Afro serefi otak baya damino manga mandi. Ja. Isabi toch. Want voorzien alle wiki we go nyang uit. We go nya uit. Ja, ja. We go disi, we go Ja, dati. Maar ja. dat aan alibi. Nee. Want dan you man die kon dan mijn prani. My setting. Aan mijn set kon. Alibi. En baka wan piste dat is maar bijing waardera tori. Ja. En dat we actie van volk die stak. ja. In waardeer zij abi. Ja. Isabi toch. Mhm. No make isma kon chisi kon ji 6 neji. Mhm. Kon legi uit want ja wan los mij dat ja be moro bon attendati. Ano A be moro bon na paket di be Ano chisi. be bung. Ano be bon. Ano be bung. De ma apaswa de ma bechare kon da gers lika be bung. Omdat baka. Ja. Daar mijn Google licentie na den Geldschieter. Ja, ala de door dat die. Ja. Dus op een gegeven moment, if je nou met look boom, dan herkondre, want deel van kondre bosseri. Ja. Ja toch? Want ja, schuld toch? Ja, paiman. Ja, paiman. En ja, wie probleem. Dus daarom, ik hoor dat hier no, we go IMF. De mij sorry van Libi. Ja. De man dat hier no, als je dit doet, je kiest morgen inkomsten belasting aan moest zitten. Ja. Ik raad het toch? A grondconversie. Een conversie op zitten. Sinds ik kon IC. En als sinds ik money dat die, Ja. ik kan gebruiken hier een man die abeng. Moro moeilijk. Moro moeilijk. Zo is dat hoor. Maar dat beter mora pakket. Natuurlijk. Natuurlijk. Want de a grondconversie tore zit. A Ja. belasting tore zit. Ja. Dan money is kon vrij. Ja. En dan vrij money dat die. Ja. Die kan go trouwen go in een sociaal vangnet. Ja, maar Je verstaan. maar hier moet er gaan. Daarom toch afvallig dit moet sabi. If je tek pakket komt. Ja. Dat betekent de massa die na exie. Ja. Of voor dit boer wat amau zet ik zullen komen. Amate kon goedu miljonair. Ja toch. En amande is een pakket. Et tampoti. Je tampoti. Amana next. Want amane leri noti. Nee. Amane leri next. Amane train you. Nee. Als zo nyama eji. Ja. Asa de wan mooi sani. Ja, ja. Maar iseref tu ik weten sa naki tu takef me nyano mo so dam ne praxe de chief Tamara. Ja. Nee. De man heeft spangasan nati. De man heeft spangasan nati. Serieus. Nee. De man tak regering boom. Want pakket be prati. Ja. Trama beleg uitschreven dat hier no. Om een jaar im no bij Wa batra oli. Wabatra olie. Ja. Want alla wiki ek is 2 pakket. Ja. En een pakket 2 liter olie de. Ja. Dus dat de man bevindt valk. Shuti. Man hoe je je afang net de. Ja. Madam yo ji want or sa mit mi is de. Ja. Is dem gonna food basket voor Lely dorp. Dan pai 320 kolumino man oratas. Ja. Wat is dat spang. Iyang bay sukru. Alla de sanati. Sukru, worstjes. Ja, alla de torati. Isabi pesi, Ja, blong, de ja. sandati. Mino ma charatas 320 kolu. Ja, ja. E van misa mooi mi go met dede. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Eh? Ja. Dus daarom me ka regering die zorgu taki. Food basket de. En de mij roep op toe taki. Via wan locatie. Sambo veilig. Ik kan go melden aan de molen. Ja. Je verstaat toch? Dat je doet mee. Ja. Dat je vindt op je winst. En daar ga je leren om te budgetteren. Natuurlijk. Je Ja, verstaat. mijn leer van Libi. Fem libi. Ja. Je sabi toch? En Ja. dat no be gebeurde 10 jaar die psa. Nee. Je sabi toch? En de man be meki nyansa de wani. Ja, ja. De man bij leer toen dat hier no. Die best dan oso. Dat je tegen aan Masrafi of je tegen vrouw dat. No spang. Dan ja kwart liter eten no. Maar baka today we kies wat pakket O, baka. just pakket baka. Dus dat bedal Libi. Ik kan scatteren. Ik as na in spang. In Ina spang yo kies baka. Yo chis baka. Oh, je kisi. Dus asana afaso me be seti kom. Maar de man sabi dat den seref be set bun kom.
Ja, deze refina Ja. Zodat we gaan naar Torfa Exi. Ja, omdat, Master Gambo. Uno van programma Sana Seipsa. 4 jaar geleden, 5 jaar geleden, we leggen volk uit. Dat hier, wat ik zie dat we, Ja. en in een consumerina ik zie, Nee. ade parade nyang mar, akela lok toen is ribi. Masaragada no bejang. Nee, en is ribi. Want jere ja. De bijis mabotaki. Godo boroko siri panya. Ja, Je verstaan. Ja. Dus nou, alle schandalen kadoro. Ja, meneer. Want je begrijpt, maar voor zo goed dat die. De bijis maba wansane tak say no be wanya is dat je nyanti de. Dus in bereken atorfo NDP bij dan de macht toch? Ja. En een soort commissie bij de verkiezingscommissie Ja, onder ja. leiding van Masara Weidenbos. Ja. Dat de hoor VAPA spotu toch? Aha. Isabi toch? Ja. Dat jouw regel, die regel dat die. Ja. Maar er regeren die zitten. Ja. En nou, dat ineens NDP met utakasani Nationale Dievenpartij, Ja. dan met utakasan lek fasan de, je verstaan, Ja. dat de man be wani be workanga tera politiek partij, want de man be vrede combinatie sani, die sanga dat toch de laatste verkiezen. Ja. Je verstaan, maar we gaan moro fara. Ja. Ti de na de man tro las watara fisi de man dat tap toko banyi, Ja. dat de man te kwa lo siriba. Walo siriba kopota de sei, fuchis body. Ja, ja. Is 5 en a tor dat. Wel, dat betekent ook dus, daarom UNO van programma, eigenlijk we voeden volk op. Ja. We leggen volk uit. We geven geen voeding. Nee, we we voeden voeden op. op. Ja, we zorgen dat we gewoon, ze namen Chaverstan, ze namen Gascoro. Dus ik ga altijd terug en ik kan go terug 4-5 jaar terug. Anatorobi. De zie, want de man is nog op asanat geschiedenis, hè. Nee, de mij hating. De man had asanat. De mij warak. De man loopt door dat hij operatori, dat zie 4 jaar terug. 4 jaar terug. Nee, de man nou hier aan dat. Nee, maar uno is sorry dat we gewoon go terug. Ik zei het hier, de man hebben we ook nog trama. Ja. Dat mag niet, want er was 26 zetels, hè. Ja. Dus de betranga. De man De beteranga. man tranga, de man tak na, niemand, im Wa- go juwang. You want dus de man Right. bereiken dat de go de want Ja, de teranga. de teranga. Ja. Maar de korde krabiasi. Vandaag aan de dag, je ziet dat je bij je partij, ja, ik zei dat je tot de bereman, go je de man tot de bereman. Iya walo isapti dat tap toko banyi fasi tok. Dat kan de wan siriba ipsen wan choro water of wan krobia. Ja. De karenta kon kami si konjim Body, body. ja. Konjim body make me sore Ja, biji. ja. Maar ane yepi ane oroko. aswak. Ashwachi. Aswaki. Isabi want a interne strijd a feti sei fet dape. Na difo partij. Gevaarlijk. Na gevaarlijk feti. En nou jij er dit hoor je toch? No ye yere de schandaal de Hoe ben ik ba? Zo betakik ba. Ja. Isabi. Oké. Maar is een beproefsysteem binnen NDP. Ja. Dat de man was schakel wama uit. Ja. Isabi toch, de motek partij jawan si. Terwijl dat trasi no moro betere ara. Helemaal niet. Want dat trasi na unomanya stabiliteit, na enak stabiliteit panya. Ja. Dus no af de tu no boom. Nee. Isabi Nee. toch. Dat weet ik altijd. Ja. Weet dat. So, dat trasi Ja. Masara Bramovic. Ja. Isabi toch. Ja. Dan je yere fa dubetak dem amabe pem kantoro des mabetak we yoku. Ja. Ama pemp oto we yoku. Ja. Ama biji concessie we yoku. We da u arki sawamadi de ina exi Ja. serefe taki. Ja, maar leg uit. Alla dit hoor dat. Ja toch, maar leg uit. Ja. Maar leg uit dat je fa amanat be rigeri. Ja, en fama be de. Ja. Da fama kontang. Je Ja. verstaan. Ja. Maar hoe betekent dat niet? Ja toch. Hoe leg uit toch dat bankroet be dat toch? Bankroet be dat. Amanat be zeer visie, Ja. meti. Ja. Is dat be toch? Ja. Amanat ba next. Amano ba noti. Iniso aman bij toevoegen zijn zij vrije lok toe. Helikopter. Ja, vrije lok toe. Ja. Dat je vraag jezelf af. Ben je weer sessie? Do archi tori. Ramon Abrahams minister geworden is in 2010. Voor openbare werken. Minister van Openbare Werken. En alle NDP'ers kijken daarnaar. Dus wanneer hij begint met het pimpen van een kantoor en daarna willen pimpen van een voertuig, dan zijn de NDP'ers de eerste
die zich gebeten voelen. Want ze weten dat meneer Abraham bankroet was. Voordat hij minister was, had hij een auto te leen van Charles Palat. Hij kon niet eens zijn eigen auto betalen. Hij verkocht zoutvlees en gerookt vlees onder de markt om zijn hoofd boven water te houden. Echt waar? Hij was bankroet. Terwijl hij als commandant militaire politie de dienst heeft verlaten. Ik wil niet zeggen de revolutie de rug heeft toegekeerd. Maar de dienst heeft verlaten, ontslag heeft genomen. En een groot terrein aan de Wayambo had geclaimd om de reis stil te doen. Samen met een collega Pierre. Als dat niet genoeg is, machines in West-Suriname genomen, bulldozers en andere grondverzetmachines. En toen het niet meer lukte, die machines verkocht. Ook dat heeft hem niet boven water gehouden. Als minister van Openbare Werken heeft hij een terrein op West-Suriname bezet. En daar heeft hij vandaag zijn habitation. En die peers zien dat. Ze weten dat. Zo, dat doe je er. Ano utakira. Ano untaki. Nee. Ik zie de bezig godo. Ja. Panya. Dus dat de Siri kadoro, de katerde Siri no. Ja. Want disi, apaja die beleggen. Daarna heeft tante Jenny. Isabi toch? Maar tante Jenny is ook niet beter hoor. Vertel me zo. Nee, dat is tante Jenny hierin. If tante Jenny ben de voorzitter van de assemblee. Ja. Dat ben ik, maar als maar op stabiliteit. Nee. Dan het door dat die. En als maar bij kappa doe de oppositie. Juist. Als maar statu. Ja. Ja. Dat Abdul Opalati alleen plafond. Ja. Astijn toe. Ja. Isabo mensani. Amnestiewet. Dat servi. Dus a heer feti die de man se feti. Naf die door de bank amnesty. Ja. God forbid. Dat zijn dat nog kant op. Ja. Internationale future union. Katjes amnesty. Nee. Aan nog kant op. Nee, helemaal niet. Dus even Lukune Tori sang Abiyama die ze leg uit. Meneer Sloten. Ja. Hij leg uit. Anomitaki. Ja. Uno betaking 4-5 jaar terug. Ube taken ba? leg afvallen. Maar des maar betak we yoku. Nee, maar ben leg uit tak de Dubima na een pet dat pe. Ja, een pet na zomaar. Zomaar. Weet die de na de. Je know. Die trutru kon lelo hè? Ja. Je ziet ook dat je een van programma die zie, een taxa zomaar. Nee. We kies informatie en we staat precies disnatori. En je ziet vandaag aan de dag, dan meneer Sloten die bedient naar Orga toe. Ja, ik zie. Eigenlijk am tak ook 5 jaar. Satjisi. Ja, am tak verser heeft. Eigenlijk im tak toe. Ja. Usap ook toe satjisi. Usabi. Isabi toch? Maar we make use for taki. Nee, uno me kataki. Nee, I don't know. Nee, maar ze no taki. Uno me kataki. Uno me kataki. Nee, isa zo me taki. Abraham so taki. We make Abraham taki. Abraham so De taki. Abraham sa leggen. Dat is sorry. Sa eentje si dat Juist. was sorry. Juist. Isabi toch? Ja, toch, Dus dat is ook al. Dus no. Nee. Tina kapalasi Ja. o yere borman tongo. Ja. Want asan is spang. Ja, toch? Isabi, alekte isapte kinderfeest de. Ja. De broma ballon. Ja. If je preke even zo to bow. Ja. Dat op sa. Ja. Je verstaan. Dus je begrijpt dat hier. En de man abno want terasani. Want de man zoekt feta olifant toch. Ja. Maar de perif de man schwachi. Ja, de onderling ligt toetsie, te tunen repetiet ook. Dan maar dat die heeft dat gedaan, die heeft dat. Sasan op sano. Ja, want Dus je je. ziet, ano de wo dat je, kan aher eximang, de kodak tima dape. Moromo kotaki. Ala de motaki. Ja. Ala de mo leggen. De man no, dus zij denk ik sa. A regering is de man tussen castroli. Ja. De man is losberen. De man taxa. Want je redt ja zo mee teji. Maar altijd u betaken. 4-5 jaar terug. Ja. U betaki. De man is na lekte play. De bakhaus of voetbal. Ja, je bent daar 6 uur bagan na Borkobana. Rokobana, ja. Ja, alles aan het tel. Ja. Alles telt. Ja. En zo lazy. Ja, if je nog eens play je karakter tegen je eigen man. Ja, Isabi toch, als go. Ja. Want en als zo de man die stand aan. Ja. Zo de man tang. En daarom make de bijis mataki. Maar look bon afvallen. De warscoru nu. Ja. Want de bijis mataki.
Abani chibri maar tu daardoor dus tu is pedente. Ja, ja. Je verstaan. Dus de mansi, Rafote, Rigeri Ja. en no de saneka doro. Sa de man be douanga you. Ja. Sorry for de man be pura nyai mofo. Ibabi erer porsi. Ja. De man pura mofo. Isabi toch dat de man kon koria, kon chishianga een pakket. Ja. Geef het volk brood en spelen. God forbid dan ook kang. Isabi. Me hoop dat de man voor NDP. Des man sabe stem die NDP. Ja. De AI sa oppo de Yesi ook toe voor Arki en Luku sa de man bedwanga den. En dat im Luku ook toe, wat belangrijk is, im Luku die ama aan een wan boverde. Ja. Hallo zei moeilijk na assemblee leg uit toch? Ja, papa. Im Luku samen bij Abi. Alek va sloot leg uit dat sa Abrams bij Abi. Juist. So im Luku ook toe na assemblee bepaalde de man dat hè. Sa de bij Abi. Bepaalde ding niet eens van bronfiets. Ja. Dus im luka to dat de berekenen, en dan mi betakas aan voor je terug. Hier no, berekenen dat mi kan meki. Ja. Me berekenen meneer, dit is naar je salaris, Ja. dit is naar je uitgaven, Ja. dit is belasting enzovoort. Rest netto dat. Ja. Dat men luku mal 12 maanden, een jari. Ja. Dat men luku in een jaar dat die san you abi. Ja. Asensi sa rest. Ja. Je man bij een helikopter. No, no. Je man bij 3 osso. Je man bij dati. Ja. Dat men luku. Ja. Want Zijn men je, luku. en de man wreed. Ja. Potis corruptie je benadelen. Ja, ja. Na Ja. schoolse opvang. Ala de padati. Ja, toch? Dus de torda toch contact toe. Dat moet ik. Ja, want de kampo praten Ja, ja. voor maar 3 of 4 kampo Ja, de. ja, ja, ja. En de allemaal met contact. Ja, ja, ja. Mek de collega uit met na sasa ba yokromo aiko opo. Ja. En me waarschuwen uno tek shenyan wisi. Nee, nee, Berika tak ya me shen nee im ya bif doenje yu garam ching nanga Ja. yu afop ching. Ja, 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 ja. No wees geen ego west fu denk yu serefi tak ef mi ka fenim na trobi sabasanto. Ja. Te dep chikong dep chogo set libi. Go Ja. pina. Ja. Asan dat sawon takasanta on fluk yara. Ah, vloek, ja. On fluk Ja. ef desma te ita go pina. Ja. Is een vloek. Ja. Nee, desma te ita go luku fa wo stimuleren if jo een voorsprong. Ja. Fu go moro fa. Ja. Dat belangrijk. Dat is belangrijk. Je verstaan. Ja, ja. Was er gaan we meteen, men lukken ook toe bepaalde man, samen met de minister. Ten ooit, de meisjes die zijn ziwan, maar jong toch. Tijdens NEP bepaalde man, 23 jaar, 24 jaar, Ja. maar een minister toch. Ja. Dat je zorgen man komt met 60, heel Libi. Maar heel libi. Dat je berekent dat, kan. Nou, ik zie bij zit de monati. En, minimum, stel me voor dat, als ze naam is doen, een lucatori. Maar we gebruiken verstaan van Lukuno. Fakka jong. Dat de man te move en dan ben klaar. Nee, als mij berikken heeft, me kan doen meer van een kruimel dan boomba. Abongba. Ade tevreden. Dat is tevreden. Pak ruimen. Van kruimel. Oh ja? Maar dat kan niet toch. Nee toch? Je wil toch vooruitkomen. Natuurlijk. I want dat ik chim nyan tamara. Ja toch? I want dat ik gram chim van een boom worko tamara. Ja. Isabi toch. En vader mij vet dat pen uno wina sani. Mm. Isina alles tel, brokobana alles aan het tel. Ino sap zijn de mij smeer oil en gas. Ala de toch, de man kom maka. Ja. En te de man kom, dat de man het er wel volop toe. Wanyari yo nya sweetie. Ja. Dat is double pakket. Ja. Maar bakadati. De maar serser nang. Ja, baka dati yesi amang di na ba noti. Want so naman ko na systeem. Ja. Dat je dat maar begin move kwa look, dat maar get van bergi. Ja. Alles heeft hij. Alles. You, like volk, is stem jamang Ja. en in annex. Eta wafasi. Je dan wafasi. Maar lees die is stem. Ja. En dan nou je shi. Fusende is stem. Ja. Fuk moto uit a katibof de man disi. En dat safri je kring kata kot na patapa berm. Ja. Moto uit a gotoro. I dat tapa berm. Dat je set you libi gomoro fara. Ja. En a regering is de bezig. Is seti kong. De Ja. manejien nof lek faibe sabwani. Ja. Isabi toch. Maar mondjesmaat safri. Na taibere. Fuka abu moro beter tamara. Ja. En dat belangrijk. Ja, want bij mij, bepaalde man, en leg uit dat president, ik go boem vaak naar Dorossi. Maar president, ik go koi. Ano koira ma Ano ego go sit to na ya woro kondre? ka ego woro ko. Maar ik go zit tori ja kondre. E ala lista man kon amai kan a resultaat. Ja. Maar ja, in een partij die zie voor meneer Sloten schreef. De mij dat next nee kom.
In begrijp dat je een partij heeft meneer Sloten. Ja. Dan de man komt Sadja Sernang. Naar een wereldbeker. Ja. Dat door de bank organiseren een excursie. Tapen SLM wa abaration. Voet Chamango. Go luku wereldbeker. Ja. 35 dat. Ja, no. Dat maar dat. Je mascata er contre. Maar na no go mee jara. Sa ba yo kromo de man no go mee. Na nego nooit mee. En man go toe. Nee. Ino dina orga. Ino dena exi. Orga wengue. Iya. En de orga gue. Da orga tak ere no uko baka ibeki zwan paket di sakis toe. Ikatjes tu no. Dat sa briti. Of ikatjes 3D ser wang. Juist. Dat is best. Ja, dus ala de to dati. Want misa man bel me op tak ere no. Ere no ino bij een pakket. Maar bel me op. Ja. Met hem dan no man lieve Guinness maar. Nee, ik heb 4 gehad toch. En no we kan strozi serefi. Hey. Je gaat voetbasket. De bij eerste levensbehoefte bonkopu. Ja. Nee, klaar die. Dat dekba. Nee, dekba. Zo simpel is het. En gisteren die mega was ik zo trots. Ja, no? Ja. Dat ik ga voetbasket. Iba is aan die rustig. Ja. Tembe kan gaan misa mooi toe. Ja. Maar olobe koin me broekzakken. Ja. Dus dan no amoni dat die. Dan budgeteer. Ja. Dus dan moet doen een terrasan na tradil dat me potawan see. Ja. Je verstaan. Dat die. En dat de mokari dat je amoni. Ja. Maar je budgeteer je zet alibi. Ja. Dat natuurlijk. Dat belangrijk. Ja, en daarom uno van een programma die zie. Vanuit dat programma die zie we actie volk dat hier no. Arki precies sa regeren etaki. Want walo fake news e kom. Nieuws sang eigenlijk not true. Arki sang a regering. Te hier wan nieuws kom. Te inom arki te tak na endape. Im arki sa regering voor you en leg uit. Even leg uit, dat ik dat mee. Omdat we los aan ook kom. Sang eigenlijk de mobieke dat we over elkaar regeren die zie. Inom arki de man. Omdat de man ook toe in zee. Liksamen en sloten takkie. Maar leg uit. Dat je dat de man doet. En de man die Jerry eigenlijk. En zo ja, en de man die Jerry gomoro vara. Dus dat die. En dat nog kan. Nee. Maar jere jaso. En mina trots mo tak mi untori. Ja. Serna seep satori. Ja. Una trobi. En je shitak na worko man. Ja. Na dat na libi. Isabi tok we. Archi won. Archi won shoot poku. Ja. Isabi tok. Ja. Wis fan of fa. Ja. Isabi tok. En we go doro. Ja. Ja, shock. Dus dat je verstaan. Want de regering is naar workoman eiluku. Ja, workoman. En if you naar workoman, dan ben je trots. Ja, maar het kan man workoman. Het is zo simpel is het. Is ook dat kan maar zijn naar dat pokoe? Nee toch? Nee toch, meneer stimuleert de manati. Je begrijpt toch? En te me loopt sa in te me dat jonge biri. Zo, maar jere. No kono atu ede. Wansanum sabitak. A regering die zie. Odi je worko. Ja. Je doet best, kom je aan je trekken. Natuurlijk. Je sabi, en dat belangrijk. Je verstaan. Ja. Maar je misha kel. Akele kwai. Meneer tijd doro. Amandi abgrond tapu. Ja. En de man dat pen las water visie. Dus de man last en meneer tijd no dade si. Meneer tijd de na se jatsar na se tja. Je verstaan. Dat we barodi. We taki grand tani dat we bewan archi. En luku de prespartori. Dis na opo ai. Opo you ai. Je verstaan. En wansani, lekfa is dem gonna food basket. Dat je money tan over. Dan go buy one saka mest. Ja. Isabi toch. Want dan met trus money na grond. Pran wansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De katak ay mina wan jaja sarna man. Of mina wan jaja sarna uma. Dan mino jes wan leji dosu. Dat isabi die de afhankelijk fusmako pot sana ini. Dat isabi. En mine na masara degneti gambo. Ja, maar er gaan 4, 5, 6 jaar. We taki. Aksa volk no troe dotit op straat. Hoor je kondre kring. You na wasana man. Dat kan nak altijd tapi boos dat mi na onze naam en me jep a regering voor Sernang kring. En natuurlijk, je kan dit trots, want je is zo goed dat ook toe dat hij dan kring. Met dat gewoon grand tangi, te want ralis baga. Stand up
Stand up for your